Hallo YouTube, ik ben de gaming scientist. Ik ga vandaag jullie uitleggen wat Redstone is. De hele basisdingen. Dus mocht je geïnteresseerd hierin zijn en ben je nieuw in Minecraft of Redstone, dan zou deze tutorial misschien iets voor jou kunnen zijn. Laten we beginnen. Dit is een Redstone oorblok. Deze Redstone oorblokken zijn te vinden in coördinaten Y 0 tot met 16. Als je op F3 drukt op je toetsenbord, dan krijg je een display. En dan zie je hier bovenin, of links, links een beetje boven het midden, zie je een Grieks y-coördinaat staan. Als je dat y-coördinaat, als je één blokje naar beneden graaft, dan zal dat y-coördinaat zakken als het goed is. In dit geval 1, ja, dat klopt. Als je dan zeg maar tussen y-coördinaat 0 en 16, dat is het de onderste deel van de wereld, en tot en met 16 bent, dan moet je echt gaan caven of minen. Dan kun je redstone oorbloks vinden. Nou, wat is een redstone oorblok? Een redstone oorblok is een blok, en als je dat mint met een iron of diamond pickaxe, krijg je er redstone dust uit, of redstone. Je krijgt er 5 of 4, 4 of 5 uit elk blok, en met een fortune pickaxe krijg je er 4 tot 8 uit. Nou, wat is redstone? Dit is redstone. Het is eigenlijk heel simpel. Het is gewoon een soort poeder. En dat leg je op de grond neer. Gewoon blok met rechter muisknop. Nou, je kunt het ook weer met linker muisknop oprapen natuurlijk. Het is één klik break. Je hoeft echt geen pickaxe voor te hebben ofzo. Normaal als je het op de grond neerlegt, krijg je dit. Dit is helemaal, ja, het is gewoon één redstone dust. Maar als je het achter elkaar neerlegt, dan krijg je een lijn. En die lijnen, dat vormt eigenlijk het basisprincipe van redstone. Hier gaan wij dadelijk nog op verder. Maar eerst wil ik jullie laten zien wat de reactie is tussen redstone met water en of lava. Dus mocht je redstone ergens plaatsen waar lava of water is, en er mocht iets fout gaan, dan kan het best zijn dat de hele redstone waar je aan gewerkt hebt, weg is. Dus met water gebeurt dit. En met lava gebeurt er precies hetzelfde, alleen lava heeft een korte bereik. Dus die zal niet tot het achterste blokje komen. Oké. Ik zal mijn F3 even uitdoen. Spullen maken en redstone bekrachtigen. Nou, als je voor het eerst met redstone werkt, dan heb je verschillende items kun je krijgen. Meestal, het eerste wat ik deed is, je gaat naar een wereld en die maak je in creative en je gaat experimenteren met redstone. Nou, in dit geval zijn we in een creative world en kunnen we experimenteren met redstone. Hier heb ik wat dingen opgesteld, de basisdingen die je moet leren eigenlijk om redstone te snappen, helemaal te begrijpen. Niet helemaal, maar een klein beetje te begrijpen. Dit zijn allemaal spullen die met redstone geactiveerd kunnen worden, of tenminste waarmee je redstone kunt activeren. Dus dit is een houten knop, en een houten knop of een wooden button. Als je die indrukt, zie je dat een redstone lijn gaat branden. Nou, waarom gaat die branden? Je moet het maar zo zien, die knop, als je een schakelaar hebt in je kamer, zie die knop maar als die schakelaar, en de stroomdraad die erachter loopt is de redstone. Dus zodra je die knop omzet, wordt het redstone geactiveerd. Nou, aangezien dit een knop is die maar 1 seconde actief is, zal het redstone ook maar 1 seconde lopen. Als ik er dan een lamp achter plaats, dan zal die redstone lamp ook maar voor 1 seconde aanblijven. Dit is een stenen knop of een stone button. En deze werkt precies hetzelfde. Alleen deze blijft maar voor een halve seconde aan. Of deze blijft iets korter dan een seconde aan en deze anderhalve seconde. Ik weet de timing niet precies, maar het zit rond deze is de helft van deze.
Dus als deze 2 seconden is, dan is deze 1 seconde. Hoe maak je het? Normaal heb je een crafting table. En die ziet er zo uit. Een 3x3. In deze chesten heb ik het precies hetzelfde gedaan. Alleen dan heb ik het zo gedaan. Heb ik hier het 3x3 gedaan. En de randen zijn zeg maar van obsidian. Hoe maak je een button? Nou, als je een oak wooden plank of gewoon een houten plank in een crafting table zet, maakt niet uit welke plaats, dan zou je als het goed is een stenen knop moeten krijgen. En dat klopt. Of een houten knop. Als je datzelfde doet met stone, gewoon geen cobblestone, maar gewoon steen, gewoon uit de oven of hoe je het ziet in de wereld, dan krijg je een stone button. Oké, nou gaan we verder. Nou hebben we een hendel of een lever. En die hendel en die lever, dat is eigenlijk een stenen knop, alleen dan in één. Dit activeert hem maar voor 1 seconde. En deze activeert hem zolang je wil. Dus deze brandt als je hem omzet en als je hem weer terugzet, dan brandt hij niet meer. Dat is het principe van een lever of een hendel. Nou, zo maak je een lever. Is een stick met een stukje cobblestone eronder. Is ook niet te moeilijk. Dan gaan we verder naar de redstone torch. De redstone torch is eigenlijk precies het omgekeerde van een lever. Een redstone torch is eigenlijk een lever. Dit is aan, dit is uit. En een redstone torch is dit is uit. En als ik dan weer een redstone torch pak, dan gaat hij weer aan. En ja, het enige verschil is, deze moet je weghalen en deze kun je gewoon flippen. Maar een redstone torch is eigenlijk heel handig in heel veel dingen. Het is eigenlijk je basiscomponent en je gaat het heel vaak gebruiken. Dus ik ga nou nog niet helemaal demonstreren wat er allemaal is. Maar ik leg dat in een volgende video uit. Zo maak je een redstone torch? Is eigenlijk een redstone dust en een stick en ze maak het een heel makkelijk ontwerp om te maken, omdat je het heel veel nodig hebt. Dit is een redstone blok. Een redstone blok is toegevoegd in een van de laatste versies van Minecraft. Het is eigenlijk een redstone torch, alleen al in een blokvorm. Dan zou je misschien denken, waarom een blok in plaats van een redstone torch? Die reden wordt je heel snel duidelijk als je gaat experimenteren met wat moeilijkere dingen, zoals pistons daar. Dus daar kun je er ook wat geavanceerdere dingen mee maken. Redstone blok maak je zo. Gewoon 9 redstone in een 3x3 en je krijgt een redstone blok. Deze 2 komen heel handig in beeld bij bijvoorbeeld deuren openen. Als jij een deur hebt, en ik zal er even een pakken. Even zo. En jij wilt hem openen en jij legt, dit is een pressure plate of een drukplaat. En je legt hem voor de deur neer, dan kun je zo naar binnen lopen. Natuurlijk ben ik te laat, maar dan gaat het wel. Nou, dan gaat het niet anders. Dit zijn 2 pressure plates. Ze zijn precies hetzelfde, behalve de ene is gemaakt van steen en de ene van hout. De houten maak je zo, met 2 wooden planks naast elkaar. En de stenen precies hetzelfde, alleen dan met 2 stone naast elkaar. Het verschil tussen deze 2 pressure plates is, 1 pressure plate wordt geactiveerd, en dat is de wooden, door spelers, mobs, dus zowel de zombies als de hostile mobs, de agressieve. En de vredelievende mobs, zoals varkens en zo. En hij wordt ook geactiveerd door blokken. Dus items, zeg maar. Een blokje. Daar wordt hij ook door geactiveerd. Steen is precies hetzelfde. Wordt ook geactiveerd door mobs, volgens mij. Door biggen en kippen wordt ook door geactiveerd. Het enige verschil is, hier wordt het niet geactiveerd door items. Dus dat is het verschil tussen die 2
drukplaten. Deze twee zijn eigenlijk apart. Deze zijn ook toegevoegd in de, een van de laatste versies van Minecraft. Dat hebben we een tijdje geleden, maar het is wel zo. Dit zijn drukplaten. Dit is een drukplaat die is licht. Dus die heeft een lichtgewicht nodig. En deze drukplaat heeft een zwaar gewicht. Je maakt er één met twee gold ingots, of gouden staven. En één met twee iron staven. Ik zet even mijn geluid naar beneden. Het verschil tussen deze twee is... ene wordt geactiveerd, die is licht. En het gaat nou... je kan erop staan. Het verschil is de items die je erop gooit. Je kunt de spullen opgooien, dan wordt die geactiveerd. En hoe meer spullen dat je erop gooit, hoe langer dat het signaal wordt dat die gaat branden. Helaas zit er een soort van glitch in. Als ik bijvoorbeeld 64 redstone pak en ik gooi er heel veel op en het redstone gaat zeg maar in één vorm, blijft die nog steeds op één branden. Dus je zult verschillende items moeten gebruiken als je één drukplaat gebruikt. Precies bij deze ook. Alleen deze heeft veel meer items nodig als je hem wil laten branden. Zie je, ik gooi er nou 4 items op en nog heeft hij 1 redstone heeft hij bekrachtigd en hier had hij er al 3. Dat is het verschil tussen de zware en de lichte. Oké, we gaan nou verder naar het onderdeel redstone, het signaal van redstone. Als je hem aanzet, heeft een redstone een signaal, heeft een bepaald aantal rijkwijden. Dus het, is niet, het gaat niet oneindig door. Deze rijkwijde is precies 15 blokjes vanaf, vanaf zeg maar de signaalsbron. Dus met 1 beginnend hier en niet hier. Dus als ik hier 15 tel, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 12, 13, 14, 15, dan komt hij tot hier. En geen één blokje verder. Ik kan hier een redstone lamp neerzetten, dan zou hij het hier niet doen. Als goed is, zou hij het hier wel doen. Oké? Het enige manier hoe ik redstone verder kan laten gaan door dan normale lengte, is met een repeater. In dit dingetje komen we straks nog bij. Het is wat een meer geavanceerd ding. Het ziet er heel simpel uit. Het is ook heel simpel om te maken. Maar als je er geavanceerd mee aan de gang gaat, dan krijg je er hele moeilijke dingen mee, zoals dit. Dus zo, dat is onderdeel redstone signaal. Dit zijn de onderdelen die je kunt hebben waar je redstone mee kunt bekrachtigen. Dus als je zeg maar een redstone signaal er naartoe brengt, daarmee kun je redstone spullen aansturen. Dit is een fence gate. Het is heel handig voor farms. Dus voor boerderijen en zo. Alleen, het jammer is... tenminste. Je kunt er wel inlopen. Maar je kunt geen drukplaat terug waarschijnlijk. Want dan zullen alle koeien ontsnappen. Dit is een drukplaat voor een... Een trapdoor. Of een kelder, zeg maar. Dit zijn gewoon twee deuren. Dit is een boerendeur, houten deur. Die hebben we daar ook gebruikt. Dit is een iron deur. Deze maak je met 6 iron, maar precies hetzelfde als hout. Deze maak je hetzelfde als een deur, alleen in plaats van dat je de hout rechtop zet, leg je ze neer, zeg maar, op de crafting table in horizontaal. En deze deur wordt alleen geactiveerd op redstone. Dus ik kan deze niet openmaken met hand, dat gaat niet. Dan gaan we naar de volgende en dat is de dropper. Dropper is eigenlijk een soort van, het gooit spullen naar je. Zodra je een redstone signaal aanzet, gooit het spullen naar je. Dus als je er iets in doet, zoals in dit geval obsidian of pijlen arrows, dan zal het naar je toe gooien. Om de beurt nou. En deze twee blokken lijken veel op elkaar, maar er zit één verschil in. Deze maak je met een soort, bijna een fornuis, alleen dan met een redstone in plaats van de middenonderste.
En deze maak je met een boog erin, maar precies hetzelfde als de droppen. Dit is een dispenser en in plaats van dat hij pijlen daaruit, zeg maar, stuurt, gooit, schiet hij de pijlen eruit. Dus dit is handig voor een defense ding. Als je zeg maar buiten je basis hebt, is het handig voor defense. Dit is een hopper. Een hopper, ik weet niet of een van jullie toevallig al FTB gespeeld heeft of niet. Dit is een item en als je ziet maar zeg maar als een trechter. Als je dan een spul erin gooit, dan moet het er wel ingaan natuurlijk. Ja, natuurlijk gaat het er niet in. Ik zal deze even weghalen. Zo, dan verdwijnt het in de hopper. En die hopper die gaat naar die kist toe daaronder. En als ik bij die kist kan, dan verdwijnt het daarin. Nou, wat hier met redstone te maken heeft is, deze redstone torch voorkomt dat deze hopper gaat lopen. Zodra ik deze redstone torch weghaal, gaat die hopper lopen in de chest. Nou, dat is dus het redstone gedeelte bij een hopper. Noodblok. En een hopper maak je eigenlijk zo, dus 5 iron ingots en een chest. Een noodblok is, je krijgt een nood bij als je dat met een redstone doet, dus boom. Zo maak je een noodblok, gewoon redstone met oakwood planks. Deze spullen zijn interessant, deze komen we later op terug bij de volgende aflevering. Dit is een piston. Die maak je met 4 cobblestone, een iron, een redstone en 3 planken. Dat doet hij. En dat is heel makkelijk voor blokjes te duwen. Dit is een sticky piston. Deze werkt precies hetzelfde als een piston. Er zit 1 voordeel aan. Hij trekt hem terug, wat deze niet doet. Nou, je maakt hem met een slimebal, zoals ik al 5 keer heb laten zien. En dit is een redstone lamp. Die maak je met een glowstone en 4 redstone. En wat doet hij als je redstone er naartoe brengt? Dan werkt hij als lamp. Dus wat kun je doen? Je kunt er een redstone signaal op aansluiten. En als het dan nacht wordt, dat hij dan aanspringt. Nou, dat was het gedeelte van redstone. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Volgende keer gaan we verder met geavanceerde spullen en geavanceerde delen. Als jullie het leuk vonden, klik het duimpje beneden aan. Als jullie niks vonden, klik het duimpje wat naar beneden staat aan. Zeg in de comments wat je ervan vond. Als je, of je mij iets wilt zien verbeteren of dat je het zo goed vond. Wil je meer van dit zien? Dus ik zie jullie de volgende keer wel. Bye bye.